Een heel goede middag, dames en heren. In de reeks Xavier ontmoet ga ik vandaag naar Robin Bijlwen van Café Chic. Robin, we staan hier in jouw zaak, Café Chic, normaal een en al bruisend en nu al maanden leeg. Hoe gaat het met je? Ja, van zich goed, Xavier. Ik verveel me een beetje. We hebben uitgelezen, uitgewandeld, uit tv gekeken. Eten en drinken iedere avond of bijna iedere avond met vrienden en familie. Altijd nooit meer dan één. Nee, uiteraard niet. En altijd braaf op tijd naar huis. Maar er moet wel een keer een einde aan komen. Het moet een keer gedaan zijn. Ja, dat is het vooral, denk ik, die onwetendheid van wanneer mogen we weer? Is dat het moeilijkste? Of? Ja, er zijn eigenlijk twee dingen. Wanneer mogen we weer? Waar kun je op richten? We zijn natuurlijk een hele hoop dingen bezig. We zijn mensen daar aannemen. We zijn bezig met de wijnkaart, met de menukaart. En we zijn keukenaanpassingen aan het doen. Maar wanneer beginnen we weer? Wanneer mogen we weer? Ja. Je zegt mensen aannemen. Zijn er mensen om aan te nemen? Ik hoor in de horeca veel van, iedereen is uitgevloeid naar andere sectoren. Ja, dat is natuurlijk een heel serieus probleem. Ik verwacht echt als we dadelijk open gaan, dat de mensen als jonge honden over de stad uitstromen en we willen eten en drinken. En dan het is wel een serieus probleem om voldoende mensen te krijgen in bediening en keuken. Het gaat ons lukken, het lukt ons zeker weer. Maar we zijn er al vanaf januari serieus mee bezig. Daarnaast hebben we natuurlijk al onze vaste mensen in dienst weten te houden. Dus de kern is er we krijgen het wel voor elkaar, maar het is wel een uitdaging. Oké. En jullie zijn ook met, inderdaad, zoals je al zei, toch met wat dingen bezig geweest. De wijnkaart. Jullie hadden al een goede wijnkaart. Wat moest daar nog aan veranderd worden? Nou, ik had wat veel oude wijnen gekocht. Wat veel Bocastel, Bordeaux. En daar hebben we een deel van zijn we aan het veilen. En we willen eigenlijk graag de wijnen in het middensegment, zeg maar, van 30 tot 45 euro. Dat willen we graag versterken. Daar zijn we mee bezig. De vormgeving van de kaart. Het wordt wat strakker, wat duidelijker. Minder informatie, maar meer informatie die belangrijk is. Menukaart zijn we in dezelfde sfeer bezig. Maar goed, dat is wel het voordeel, denk ik, van een zaak als Café Chic. Het concept staat als een huis. Je moet wel links en rechts altijd wat bij blijven sturen. Maar het is niet dat je met een heel vernieuwd concept hoeft te komen waar misschien andere horeca-ondernemers wel over nadenken. Nee, maar je moet je toch voorstellen dat we zijn altijd aan het schaven en het kijken wat kan anders, wat kan beter, wat verveelt. We zijn er altijd mee bezig. Ja. Dus het is niet... Dus geen ABC'tje. Het is niet de deur aan, licht aan en jaren aan een stuk doordraaien. Wat mensen vaak denken. Ja. Als we dadelijk open zijn, een maand, dan begin je al serieus weer na te denken over het naseizoen. In september gaat natuurlijk heel veel gebeuren, Maastricht, als we mogen. Over de winter. Ik bedoel, je bent altijd zeg maar een half jaar vooruit aan het denken. Ja. Een half jaar terug even kijkend. Hoe was de zomer voor jou? Dat was fantastisch. Ja, dan komt de glimlach op de mond. Maar het is gewoon leuk, weet je. Iedereen heeft het moeilijk, hè. Dus het is niet alleen de horeca. Nee. We hebben allemaal een rot jaar achter de rug. Maar de zomer maakte natuurlijk heel veel goed. Met name, weet je, ik ben gewoon mijn gast. Ik wil mijn dingetje doen. Ja. En dat is nu op dit moment niet mogelijk. Kun je er nog begrip voor opbrengen? Of denk je op een gegeven moment van... Ja, denk ook eens aan ons als ondernemers. Ja, weet je, kijk, het is natuurlijk de horeca, de evenementenwereld, cultuur, de retail. Die zijn natuurlijk overwegend zwaarst getroffen. Evenementenwereld, die zijn al meer dan een jaar dicht. Dus die zijn er nog ellendig aan toe. Mensen in de mode die 2 keer een collectie... hebben moeten inkopen die ze amper hebben kunnen verkopen of alleen online. Ja, dus ik bedoel, er zijn altijd mensen die het minder goed hebben. Maar aan de andere kant van het verhaal is, als je aan de knoppen moet draaien, is het natuurlijk ook moeilijk. Probeer maar eens te regelen. Ja. Retail mag dan nu niet echt open, maar op afspraak een beetje. Alleen je hoort het, en het hoorde je ook een periode eerder waar winkels wel nog open waren en horeca dicht. Winkels zeggen, het is wel leuk dat wij open mogen, maar zonder horeca leeft een stad niet. Nee, dat merk je. Ik bedoel, als je door de stad fietst op zaterdagmiddag, je kunt door de grote straat fietsen. Dat is, normaal gesproken kun je er amper doorheen lopen.
de levensweg uit de stad, de dynamiek is eruit. Het is natuurlijk wel heel leuk als een beetje goed weer is, het parken vol liggen. Maar de stad moet wel leven. Maar goed, zoals gezegd, weet je, snel vaccineren en on the gang weer beginnen. Ja, jij zit al iets langer in het vak, maar misschien de jeugdige horeca-ondernemers, hoor je daar al signalen over dat het toch niet meer te lang moet gaan duren? Nee, maar het moet voor niemand te lang duren. Weet je, ik bedoel, stel je voor dat je 1 of 2 jaar met een zaak bezig bent en je moet dan bij elkaar. We hebben nu 6 maanden dicht en van het voorjaar 2,5 maand. Nou, ga er maar eens aan staan. Weet je, en natuurlijk zijn wij wat langer bezig en hebben we, zoals het dan zo mooi heet, wat meer spek op de ribben. Maar het is niet de bedoeling om dat nu allemaal op te vreten. En dat geldt natuurlijk ook voor collega's die net bezig zijn. Ja, je zegt het inderdaad net zelf. De evenementensector, voordat zij weer opgestart zijn, dat duurt nog maanden. Ik denk op een gegeven moment, als we weer mogen, in de horeca, dag 1, staat het hier weer vol, denk ik. Boom. Ja. Boom. Ja, maar weet je, ik moet zelf ook. Ik wil ook weer gaan uit eten. En ik wil, dat wordt, als we weer zo'n zomer krijgen als voor het verleden jaar, dan wordt het fantastisch. En dan moeten we proberen dit gauw te vergeten. Ja. Wat mis je zelf het meest, los van Café Chic? Wat mis je weet je, dat klinkt natuurlijk blasé, maar uit eten, reizen, naar een concert gaan, gewoon... de dingen die het leven leuk maken eigenlijk. Ja, precies. De jus of de krent in de pap, hoe je maar noemen wil. Okay. Laten we samen hopen dat we daar snel terug naartoe kunnen. Ja, komt goed. Dankjewel en veel succes.